Een bijzonder transport van de moon in Finwouden. Op het station in het dorp wordt een oorkapping plaatst voor busreizigers. Een hele onderneming van 8 bij 4 meter en 24 ton zwier. Het karwei kwam dan ook heel correct. De maatvoering maakt exact klapje natuurlijk en je probeert dit wel goed uit te dokteren van tevoren. Maar ja, het blijft ieder, er kan van alles bij gebeuren, dus er is altijd weer even afwachten dat het inderdaad klopt. En het transport is verder goed vooraan en hij is, je krijgt de plak zetten. De oorkapping is onderdeel van het project Kansen in Kernen. Een aantal dorpen in de regio waren online op de centrale as en de dorpskernen waren vernaaid. Dit was een van de laatste werkzaamheden die we doen moesten. Vorig september is natuurlijk het hele project ook al feestelijk openen. Maar dit moest nog gebeuren, dat wordt even krijg iets langer, maar hiermee is toch echt definitief klaar. Kansen in Kernen zetten in 2014 uiteen. Finwouden en 4 andere dorpen in Dantenbedeel en Tjitjerkstradeel hebben intussen een flinke upgrade gekregen. Het project is klaar, maar bij de gemeente beginnen de handen alweer te joekjen. We gaan nu de dorpen aanpakken, alles wat in de bebouwde kom lijkt. Maar tussen die bebouwde kom, daar lijkt ook nog een stuk wei, wat nog de oude provinciale wei is. Maar daar willen we heel graag nog mee aan de slag en we hopen dat de provincies daarbij helpen wil.